Goejoen, dit is Bient. Miljoen Roeland Monash als directeur van UNICEF bestrijde hij ebola in Sierra Leone. En nu helpt hij Afrikaanse band weer onder takkomst. Ja, we hebben hier een oud-trainde Femke de Walle aan tafel. Is zij na een maandenlange training fit genoeg om de simmer in Friesland loop te rennen? Nou, ze schat het in van wel. Ja, en we hebben het nieuws dat cultureel Nederland skokte. Jeroen, heb jij nog een laatste bericht? Ja, verdrietig nieuws. Schrijver Joost Zwageman is overleden. Hij heeft zelfmoord gepleegd. Dat meldt de Volkskrant, waar Zwageman medewerker was. Hij is 51 jaar geworden. Hij was al geruime tijd depressief. Het is verschrikkelijk dat hij in al zijn enthousiasme dat hij altijd zo ontzettend goed kon overdragen. Dat bij hem altijd ook gepaard ging aan depressie en manische periode. En dat is hem kennelijk nu fataal geworden. Ik hoop zo dat er morgen in de kranten en morgen, wij zullen in onze uitzending ook iets aan, net zo gloedvol over hem gesproken wordt als hij over de beeldende kunst. Dat verdient hij echt. Geen cynisme, pure hartstocht, geestdrift. Hij pakt je bij je lurven, hij liet het je zien. God, wat heeft hij ons geleerd, man? Ja. Godverdomme. Ja, dat is echt verdriet van mensen die het goed doen. Klinisch psycholoog en psychotherapeut Josse Keizer specialiseren in complexe rouw. En dus uiteindelijk wat gebeurt er maar nooit bestaan als zelfsdeding mooi maken. En jou hier wel een relatie met Joost Zwageman, hè? Ja, die het skreun? Ja, ik heb hem wel ontmoet. Ik heb met een collega, Marieke de Groot, een keer een boek geschreven, Verlies door suïcide. En dus een boek voor nabestaanden. En daarin heeft hij toen het voorwoord geschreven. En ook vanuit een soort passie van hem. En toen heb ik hem een aantal keren gesproken. Ik heb ook met hem gegeten. En in dat voorwoord schreef hij juist tegen mensen: maak geen eind aan je leven. Want wat je nabestaanden aandoet is ontzettend moeilijk. Hè? En hij heeft ook nog een ander boek geschreven, Lode Last, over suïcide. En ook een roman wat erover gaat. En zijn boodschap was ook: doe het niet. En dus natuurlijk, ik vond het heel schokkend toen ik het hoorde dat hij het wel deed. Hè? Dus ik ben, net zoals vele anderen, erg geschokt daardoor. Ja. Van mij zegt het wat over de vreselijke ziekte wat depressie is. Ja, en dat komt nou heel dichtbij. Het wordt herkenbaar. Ik vind het... we konden hem al hier trouwens, denk ik wel. Heb je boeken van hem lezen? Ja, ik heb hem gelezen. Ja? Ja, en wat toch nu ook? De pushberichten vliegen nu om de eer? Ja, enorme schok. Het is echt vreselijk nieuws. Ik heb zelf ook een broer verloren die suïcide zelf gepleegd heeft. En de pijn die voelt echt heel erg diep hier. Niet alleen voor mezelf, maar ook met name voor mijn ouders. Alles wordt opgerakeld. Het is heel pijnlijk. Ja, zo zit het dus aan tafel. Wist ik net. Femke? Ja, we hien te krek even nu door vragen van hoe komt het dat het u zo allereerst schokt. Ik al kennen we hem net. Ik denk dat het komt omdat hij juist zo'n hele fleurige, enthousiaste, benaderbare man wie. Hij wil natuurlijk wel literair schreeuwen. Dat zijn vaak wat vage figuren, maar moeilijke taal. Maar hij maakt het juist heel simpel en hapklaar en duidelijk. En ja, hij is eigenlijk heel sympathiek uit. En ik denk dat het juist daar toch het aankomt. Dat is van dat kind dus blijkbaar ook bij zo'n enthousiaste man. Dus blijkbaar zulke duistere gedachten bovenkomen dat hem tot zoiets dreeuwt. Ja, want het aparte is dus dat hij in dat voorwoord en ik in heel veel dingen zat die mensen hebben het recht om echt heel leuk te worden op iemand die het suïcide pleegt. Ja. Echt leuk. En hij wie ik leuk. Want zijn huid die hier het bezocht. Hoe kan dat dan? Ja, nou, hij had de stelling in het voorwoord van ons boek van als je zelf leven geeft aan iemand anders, dus je bent vader geworden of moeder, dan heb je niet meer dat recht alleen, want dan neem je dat ook van iemand anders af. Hè? Dat is nogal een flinke positie die je innam. Nou, ook rond andere onderwerpen was Joost Zwageman altijd iemand die heel sterke meningen had, standpunten had. En dus ik was er echt van overtuigd dat hij heel graag wilde blijven leven. En dat het voor hem een enorme zware beslissing geweest is. Of beslissing klinkt weer heel bewust. Maar ja, er is veel psychologisch onderzoek gedaan. Hoe raakt iemand zo in een depressie dat hij in die tunnel komt. En dan eigenlijk alle kwaliteiten, hij had heel veel vrienden, alles wat je weet, dat zie je niet meer. Je komt in die tunnel die depressie heet. En dan denk je, er is maar één oplossing uit. Ik voel me zo beroerd dat ze er niet meer zijn. En dat is natuurlijk het devastating, het vreselijke van depressie. Maar kun je zo'n persoon er dan wel uithellen? Had hij toch zo'n groot netwerk? Ja, wij zijn heel druk bezig met allerlei groeperingen, met allerlei mensen, om mensen die in die tunnel komen of in die tunnel zitten, om
hulp te bieden. Maar mensen moeten dat wel willen. En ik ken niet de details en ik vind het ook niet netjes om dat hier te noemen naar Joost Zwageman toe. Maar de meeste mensen die zo depressief zijn zoeken hulp met therapie, medicatie en die komen weer uit die tunnel. Hè? En dat is natuurlijk het jammer dat dat bij hem niet gebeurd is. En als je dan kijkt, wat is er gebeurd? Nou, hij heeft een hele goede vriend verloren, kort voor deze daad. En dat zie je ook vaak bij mensen van dan... als Act of zelfdoding? Ook de zelfdoding. Als iemand die jou heel naast staat dat zo doet... en dan vraag jij jezelf af, ja, waarom zou ik nog verder leven? Hè? En als je dan depressief bent, dan zie je dat allemaal niet meer. Herkennen jou dat trouwens? Had je het net slim vinden om over je broer te praten? Ik weet het. Ja, nee. Het is... Maar herkennen jou dat? Wie dat met je broer echt zag? Nou, mijn broer was een andere situatie, maar inderdaad, mensen kunnen zo depressief zijn. Dat op een gegeven moment kon ik, hoe moeilijk het was, kon ik begrijpen dat hij het gedaan heeft. Hij leed zo enorm vreselijk. Dat is niet te bevatten. Maar als je hem zag, en we kennen mijn broer natuurlijk heel goed, de persoonlijke pijn die hij in hem had, was vreselijk. En de hulp, kon hem net helpen? Hij was een hulp, maar inderdaad, helaas heeft dat niet geholpen. Ja. Wat jou zei, dat vind ik eigenlijk wel interessant, want morgen is het ook wereldpreventie. Ja, donderdag, 10 september. Ja, dus morgen, volgens mij. Tijd gaat zo snel. En je zegt dus, toch bekende Nederlanders, dat gebeurt in. Herman Brood, Anthony Kamerling, Vlinde Wieke, Ariane Meijer, presentatrice. Er komt dus zo'n golf. Kan dit echt weer wat voortbrengen bij mensen die al maar die gedachten spelen? Ja, helaas wel. We weten uit onderzoek dat het effect van herhaling en ook de manier waarop, dat wordt keer op keer aangetoond in wetenschappelijk onderzoek. Het bekendste voorbeeld is de keeper van het Duitse elftal die ergens voor de trein is gestapt. En dat je ziet dan onder een bepaald soort mannen, jongens, treinsuicides ook weer toenemen in een bepaald gebied. Maar beginnen er nou alarmbellen dan te rinkelen bij je instantie? Nou ja, we kunnen natuurlijk niet alle schrijvers in Nederland nu... nee, maar hij is wel een publiek figuur natuurlijk. Ja, natuurlijk wel. Het is, maar mijn boodschap is eigenlijk, en dat is ook de boodschap van de Wereldsuicidepreventiedag, van probeer erover te praten, probeer het te delen. En juist omdat je niet tunnel ziet, zie je niet dat er goede hulp is. Ja. 80% van mensen die kunnen geholpen worden met een depressie. En soms, dat is ook het moeilijke van depressie, komt dat weer terug. En als het dan de tweede, de derde, de vierde keer is, dan word je ontmoedigd. Dan word je hopeloos. Maar er is hulp. En er zijn ook zat mensen die goed geholpen worden. En van wie die op een bepaald moment zeggen, ik ben blij dat ik toen niet een eind aan mijn leven heb gemaakt. Ja. Maar deze man lid wil treien, Bernay. En vrouwen waarvan die skiën is. En heel veel mensen niet van hem houden. Die het ook weer een trauma oprennen misschien. Ja. Wat is het risico voor hem? Want hij had een samen wraksel. Hij wist alles leuk van suïcide. Dus ja. Hij was heel erg in thuis. En hem kennende zal hij ook waarschijnlijk wel met zijn kinderen over gesproken hebben. Het punt is wel dat er gelukkig veel meer aandacht is. De opvang van nabestaanden. In heel veel plekken in Nederland is er een hele goede vorm van opvang. En we weten ook uit onderzoek, als je goed opgevangen wordt als familie, dat je dan de kans minder groot is dat je datzelfde gaat doen. Ja. Ja, maar het is wel een risico, dat kunnen we niet omheen. En het is toch wrang. Aan de ene kant krijg je hem nou een soort omdenken van die die morgen. Ja. Het is net een leuk onderwerp om te praten en nou gebeurt het toch. Wat zal zijn rol wezen hier in dat debat morgen? Is die er al? Vind ik moeilijk te zeggen, want kijk, hij was ook al bekend met depressies. En het is vaak zo dat mensen die daar bekend mee zijn, dat een heleboel vrienden en kennissen denken van, oh, maar er zijn wel anderen die hem in de gaten houden. Hè? En dan uiteindelijk houdt niemand die persoon in de gaten, zit hij alleen in huis. Het thema is ook van, neem je eigen verantwoordelijkheid. Zo van, denk niet, die ander doet het wel. Dat is een van de thema's. Maar als jij bij wijze van spreken in de bus zit en iemand zegt, ik zie het leven niet meer zitten, ga met hem in gesprek. Ja. Dat is een beetje het thema en dat zal niet door deze daad van Joost Zwageman veranderd worden.
Oké. Tig dank voor deze uitles. Fijn dat je komt hier naar de studio wie in Gerees. Het is in de klok, maar het is slagen. En ik hoop dat de mensen die dit zeggen, dat die luisteren naar het WhatsApp. Praat me ook hoor. Ja, stuur nog wat je zeggen kennen. Ja, we gaan weer verder met het programma en dan binnen er hele andere dingen. Want wij binnen deze week op ziek naar de Verskatenfarmen van Bient in Friesland. En wij hebben het programma, maar we hebben ook een bedrijf en squallen, maar ook een jonkje het de naam Bient. En dat zeg je aast. Ja, oornijs. Het schijnt heel goed te wezen. Depressies, hutdraven. Nou, Femke, 13 weken lang heeft al onder het hutdraven west. Langer zelfs. Mooi dat is de best. Ik kan net zeggen dat is nou verschrikkelijk afval best, want de wie is al vrij getraind. Maar dat is gelukt, denk ik. Dat is de natuur. Ja. Maar dat is een stuk vetter worden, toch? Of net? Absoluut. En ik wil aanvullen op dat hele depressieverhaal. Het zit ik in mijn familie. Meerdere generaties die het kampen met depressie of aanverwante stoornissen. In die zin ben ik wel een beetje erfelijk belast. Ik ben er gevoelig voor. Maar ik merk in de man dat ik aan het hutdraven ben, dat ik al net meer downfield ga. Of dat ik baal van mezelf. Of dat ik dat rare, donkere gevoel in mij, wat ik toch wel geregeld hier. Kijk, ik ken daar wel wat beter, maar dat kennen heel veel mensen van de radio net. Nee, als publiek figuur. Ik ben heel fleurig altijd. Ja, alleen dat gevoel, dat had er wel heel lang en vaak west. En dat donkere gevoel is voort. En dat is al heel skof, maar dat komt wel eens waarom. Maar ik verneem er op dat hut erin dat ik een soort van romte in mijn holle krijg. Ik broesje van de ideeën, mijn creativiteit van vroeger als iets van komt waarom. Ik dream vol levendiger als dat ik in jaren dien ha. Ik kan mijn dromen weer herinneren. Mijn kwarte termijn geheugen is werkelijk een drama. Ik onthoud niks. Dus zit je in te knikken naast die? Dat klinkt inderdaad... dat is inderdaad de depressie. Die het scherp denken raak je ook kwijt op een bepaald moment. Ja, en ik wil absoluut net zeggen dat ik kamp met depressies of zo, want dat is echt te grut. Alleen nog piekeren. It clouds the mind, dat ze dat dan zeggen. Zeg nou, maar. Ben je mal nieuwsgierig worden naar hoe ze dat dienen? Want dat is wel aardig. Het is, ik bedoel, ik denk net dat je hem in Amsterdam of in Afrika volgen hebben al hier hoe dat ging. Maar trek je een weekend lang dus maar een hele ploeg vriezen on het oefening. En Femke heeft het zelf bijhouden, maar die mobieltje als het ondraven is, dat vond ik al heel knap. En we hebben er een compilatie van maken. Maar ik zelf had eerst toch een ziekje om morgens bij tea te rennen, omdat het juist jongen gewoon vies en te warm weer. Ik zeg maar, hebben hoe het gaat. Maar om jou is in elk geval top. Even warm komen. Ik moet eerlijk bekennen dat ik dit echt vaker dan geen. Ik voel me eigenlijk volle fitter en het eten van de hele dag zit er natuurlijk ik net in paard. Derde training van Wieke Zoon. Ik vond het best wel pittig, jong. Ik heb toch zo dan best wel les van kramp. En ik zal weer voor het eerst sinds een week hutrennen. Ik zit er best wel zin op, want het wordt een pittige training. Nou, dat wie hem weg van deze week. Heel volle succes. Dit even weten hoe het met die training gaat. Doeg! Ja, leuk Femke. Heel veel mensen hebben er positief op gereageerd. Hè? Want snijden is het z'n 4. Dan mag 4 kilometer draven. Nou, dat wordt een makje, denk ik. Of net? Ik denk het wel. Alleen ik krijg alweer attributen in mijn eer. En ik heb uitsturing en ik word onderwijs nog interviewd eronder een dij. Maar ik heb je net te moeilijk, hè? Nee, met Thomas draven. Dat is natuurlijk een in beweging blow. Hè? Ja. Want dat, of ik draaf maar die maar, dat zou ik nog kennen. Oh, dat vind ik wel een leuke uitdaging. Maar er binnen heel veel die hebben dat van die mooi kregen, hè? Die energieke... Ja, die energie die zo in list. Nou, het is wel grappig, want ik kom heel iets vaker mensen die het zien die dan zeggen, nou, succes snijden. Of even van de mond toevallig, ik stond op het dik en ik stond in pyjama. In wat? Ik stond op het dik van de mond bij mijn ouders en ik stond in mijn pyjama, make-uploos. En ineens rent er een famke voorbij, maar eerlijk gezien. En die laak het op zo'n manier dat ze zei, ik ben nou op dit stuip, maar die stem onder het in. Ja, dat vond ik zo grappig om te merken dat je gewoon zeggen dat mensen dit oppakken. Ja. En er binnen al meer dan 112 aanmeldingen voor die Simmer in Friesland loop komende snijn. Nou, dat rint nog op. Meesten kennen hun ik nog altijd op Jan. Dus ik vind het wel fantastisch dat net alleen ik, maar ik jaren de Groot als coach en wij als hele Omroep Friesland dit bewerkstelligen. Ja. Dat toch een hele hoop mensen tocht hebben van nou, ik pak de uitdaging en ik begin mijn hut erin. De mensen die stuurden dus ook filmpjes naar u sta. Ja, zo gaat dat dus. Daar hebben wij met een peer van op briefje gezet. Inspannend, genieten en daarna ontspannen. Draven tot Fiskeloon is prachtig. Omdat ik ten eerste 15 kilo afval ben en ik wie dus vierste sfeer. En ook gaat het hut erin een stuk makkelijker. En daarna ben ik dan wel altijd heel blij, want dan voel ik me weer goed. Ik heb een ongeluk gehad in 2001. En nu wil ik dus heel graag proberen om die 5 kilometer voor elkaar te krijgen. Dan
betekent dat uiteindelijk dat er best veel mogelijk is in het leven. Ja, mooi badschip. Ja, dat is mooi. Zij die ondersteunen ik mij met de clinic. De laatste clinic van Jaren Grootje bij Omroep Friesland. En dan koest echt zien dat ze de lol in hier. Dat vind ik toch wel heel bijzonder om te zien. Dat mensen van tevoren denken van, nou, dit ken ik net. En toch die uitdaging omgaan en komen de snijden gewoon knallen. Dat vind ik super. Ja, hij snijdt dan de mic. Dus al die mensen die bezwit voorbij komen ondervregen. Hoe wat ze vielen en wat er trouwens heen gaat van die sportvragen natuurlijk. Maar kunnen nog mensen gewoon samen uitdoen als ze naar Burgen willen? Het is wel handig dat mensen hun opjouwen. Dat kan nog onder bij Montejoen. En als het dan echt nog graag wordt, dan mag je even contact opnemen met de organisatie. Maar ik zoek gewoon zeggen, scroll nou naar simmerinfriesland.nl en jou die nog op. Want er is nog warmte. Geen 4 kilometer ongetraind. Met kinderen toch? Ja. Ja? Ja, ik denk het wel. Hey, bedankt Femke. Zet hem op. En nog even trainen, Joen? Of, Ja, ik ga Joen nog een keer in. Ja. Oké, super. Ja. Nou, wij zijn Bient, en dat zou ik al even Bient als Omroep Friesland en Bient als programma. Maar er zijn nog volle meer Bienten in Friesland. En deze week zijn wij op zoek naar al die Bienten. En ja, dan kom je echt uit bij een jonkje en iemand zijn hele leven die namen dragen. Zeg maar. Bient. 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 Bient is een extravert jonkje, zeg maar. Dat is een vrij jonkje. Nou, hij is er echt. Wij wonen heel graag originele Friese namen, zeg maar. En net van die doorsnee namen. Anders zien hij die wil graag Bient om, die is in de björkerij in Finekerst, om een veranda mee te bouwen. Toen zei hij van, Bient. En toen dacht ik van, bedoelst u dat voor een jonkjesnamen? Nou, ik moest er even aan wennen. Ik had opschreven en ze dan even naar die namen Sean. En het stond heel mooi. Ja, zo is het echt Bient worden. Ja, in die referentiekader zit een balken en nu had het een leuk blond kap gekregen. Ik denk net dat de naam iets hoe de persoon zelf zei, maar de persoon maakt het de naam. Wij zijn een samengesteld gezin. Dus ik hier 2 band toen ik Andries ontmoette. En Bient is het eerste bandje van u samen. En Bient verbindt uw gezin aan elkaar. Dus vandaar dat wij echt wel steeds zien van ja, dat mag het ik worden. Ja, Bient verbindt. En zo wie het. Ze willen kleren. Groetjes van Bient. Ja, prachtig. Nou, groetjes waarom, jongen. Hij is trouwens de enige die Bient heet in Friesland. Dat is toch wel heel bijzonder. En morgen zeggen we bij een zoenencentrum Bient in Kolmersweg. Ja, Roeland Monas, prachtig hè, die band. Geweldig. Ja, iedereen krijgt er in één keer weer een glimlach op. Nou, dat mag ik wel even. Nou, al dit zwierig praten om tafel. We zullen het even hoe band hebben. En toch maar we dan eerst even, denk ik, er een stukje soer heen om u te lezen wat jou doggen. Je bent altijd bij UNICEF, directeur West in Sierra Leone, de ebola bestrijden. En nu ben jou de man die het verantwoordelijk is van heel het gelok van band in Afrika. Maar toch wil ik even beelden zien laten van wat wij nou zien op televisie. Misschien kunnen we ze nou even zien laten. Dit ben die uit Syrië komen. En je moet bekendmaken dat er het plan is van de regering om mensen die hier komen, om die op te vangen in hun eigen regio. Hè? Dus waarom te sturen, eigen regio opvang en lid ze daar gelukkig worden. Is dat wat jou doggen voor Aflatoen, de stichting weet je van werkje? Precies, dat is inderdaad heel goed omschreven. Het gaat erom dat heel veel kinderen of ouders, families zijn gevlucht door geweld, door onderdrukking. Heel veel vluchten ook door om de armoede te ontkomen. En deze mensen die kunnen we niet allemaal opvangen. Dus die mensen moeten we de mogelijkheden geven om zelf een toekomst op te bouwen in hun eigen land. Ja. Dus jou doet eigenlijk wat de regering al heel lang roept, van vang ze daar maar op en jou ze daar. Maar hoe doe je dat dan? Nou, wat we doen is, ten eerste moeten alle kinderen natuurlijk naar school. Maar de kinderen leren daar rekenen en schrijven, maar ze moeten leren deel te maken van het worden van de samenleving. Sociale vaardigheden en ook financiële vaardigheden. De meeste kinderen in Noord-Afrika en in
in West-Afrika, Zuidelijk Afrika. Ook die gezinnen die vluchten op dit moment, die kunnen misschien wel lezen en schrijven, maar die hebben niet de vaardigheden om zelf met geld om te gaan, om hun eigen toekomst te bepalen. En dat is wat Aflatun doet. Aflatun leert jonge kinderen, zelfs in de kleuterschool, op de lagere school, maar met name ook in de middelbare school, pubers om met geld om te gaan, zodat ze zelf hun handeltje kunnen beginnen. Ja. Ik zeg aan jou dat het je passie is. Je hebt zelf ook altijd in Afrika wennen, hè? Ja. En dan kan ik me heel goed voorstellen dat je beter weet hoe dat daar werkt als ik. Maar ik lees echt van dictators en honger. En ja, dan kun je wel mooi pot leren en een mooi boekje omkomen. Maar helpt ze dat dan om net in dat bootje te stappen hier naartoe? Maar het gaat eigenlijk heel goed in de derde wereld. Ja, nou, die berichten krijg ik niet. Krijgen we niet. Maar als je kijkt naar bijvoorbeeld naar armoede. De armoede is gehalveerd in de laatste 10 jaar. Er gaan veel meer kinderen naar school dan ooit tevoren. Dus er zijn hele positieve dingen. Er zijn heel veel kinderen die het nog niet krijgen. En daar moeten we extra voor investeren. Maar er is eigenlijk heel veel goed nieuws waar de mensen niet van weten. En Aflatun probeert daarop te bouwen. Heb je een jonkje of een famke voor eigen? Had je op je kantoor in Amsterdam zitten maar die plan binnen? Heb je al een bandje voor eigen die je kennen, die je daar helpen willen? Ja. Nee, ik heb in de afgelopen jaren zoveel kinderen zelf gezien. Pakkeren zie je nu? Nou, het laatste, mijn buurmeisje in Sierra Leone was een meisje van 17. Die had 2 kinderen en ze was zelf wees en ze had ook nog een jong zusje. En dat meisje dat kon niet rondkomen. Dus je dat meisje een beetje push hebben. Ik kan er wel een beetje geld geven, maar daar wordt het natuurlijk niet. Je moet haar die vaardigheden geven, zodat ze zelf voor het gezin, voor haar zusjes kan zorgen. En het is heel simpel. Het werkt. Dus ik geloof er echt in. Maar dat is, want ik bedoel, dit soort projecten zijn natuurlijk wel vrij lang. Hè? Wij sturen natuurlijk al iets gewonnen dozen op mijn pen en er wat geld op helft voor een squallen. Wat is het verschil dan? Het verschil is hier, om het in hele simpele woorden te zeggen, we sturen ze geen vissen, maar we sturen hengels om ze te leren vissen. Ja? En die lespakketten helpt die kinderen dus om zelf die vaardigheden op te doen. Zodat ze zelf weten hoe ze moeten sparen, hoe ze met elkaar samen sparen. Dat is heel belangrijk. Dat is niet voor jezelf, maar hoe kan je als kind een bijdrage leveren in de gemeenschap. Het kind wordt vrolijk, het kind heeft een toekomst, de familie heeft een toekomst, het dorp heeft een toekomst, het land heeft een toekomst. Ja, je hebt dat zien in Sierra Leone, weet je echt, een van de zwaarste epidemieën, of kan ik dat ebola een epidemie nemen, bestrijden moesten. Ben die mensen daar klaar voor? Of likken ze nou de wonden, zat het op? Nee. Die kinderen, ook in Sierra Leone voor ebola ging het eigenlijk heel goed. En er was een toekomst. Maar toen heeft ebola eigenlijk alles verziekt. Kinderen gingen niet meer naar school, maar kinderen gaan weer naar school. En nu moeten deze kinderen ook deze extra vaardigheden hebben om het land te helpen heropbouwen. Ja. Hebben ze het wel eens door depressies? Nee. Nee, hè? Nee, we gaan door. Ja, apart is dat, hè? Ja, hoe kan dat? Ja, het is wel bekend dat, om eventjes het bindende tussen al onze onderwerpen, als je beweegt of als je bezig bent, dan heb je meer afleiding om niet aan die depressie toe te geven. Hè. Ja. En daarnaast, doordat je bezig bent, ontwikkel je serotonine in je hersenen en word je serotonine, daar word je positiever van, zeg maar. Dat is een stofje. Dus dat is wel een bindende factor. Dus wij hebben zowel running bij de GGZ als therapie als arbeidstherapie. Dus dat klopt wel een beetje. Je draagt zelf weg. Maar dan kom je zelf, je grootste pad van je leven niet drachten ben je opgegroeid. Hè? En dan ben je voor lange tijd weer waarom hier. Heb je dan nog wat uit je jeugd, wat je dan broeken om die missie voor te zetten? Ja, ik heb zelf een fantastische jeugd gehad in Drachten. Ik had plezier op school, ik had vriendjes, ouders zorgden voor me, ik deed sport en alles. En ik vind dat elk kind in de wereld daar echt recht op heeft. En dus dat is eigenlijk ook mijn drijfveer, dat alle kinderen een goede jeugd hebben en ook daarna een bijdrage kunnen leveren aan de samenleving. Nou, dat is in ieder geval een mooi positief slot van deze bient. Mag ik je hem danken voor je bijdrage. Femke, zet hem op. Komt lekker goed. Draven. Ja. Dus het blijkt dus hoe goed voor te wijzen. Voor creativiteit en ideeën. Nou, moeten wij lekker met onze hele redactie lekker draven even tussen. Ja, dit weer bient voor Joen. De mensen die dus nog even trainen willen, pak lekker eventjes de broek en de squon erbij om lekker fit te worden. Versnijden. Van nou nog een hele mooie Joen verder. En morning bient. Politieboegbeeld Wouter de Vries neemt afskiën en komt nog 1 keer bij u op televisie. Oké, gezellig. Hey. Brood? Brood.